Wat heb je gehoord? Sinne! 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 Kom dan! Kom! Sinne! Kom! Wow! Nee, dat is je neus niet. Waar is je neus? Neusje? Ja, en oogjes? En mondje? Waar is je mondje? Ja, en je oortjes? Zijn dat oortjes? En waar is uw handje? Ja, dat is uw ander oor. Uw haar? Is dat uw haar? Is dat uw haar? Ja? Ja, wat is er daar? Uw oor? Wat hoor je? Konijn. Konijntje. Tada, konijn. Zotteke. Wat ga je doen? Nee. Zinnen. Zinnen.